verdad 805 melden in de Via Centrale Post door die collega di Parque Nacional que persona lo amelda onde molen aqui bisando que ela logra chegar terra per dos colegas de of dos paisanos de que tá tem problema pode barranca inca. Mensen ons manda patrulha ter plaatse, nós põe colega na de ambulância, a brandweer de Via Centrale Post começa a coordenar isso aqui. Abin aqui não e em verdade ora bem encontrar pessoas que pode barranca nos para que tá difícil para sacar não. Vou para com o helicóptero, que colega de helicóptero que é tremendo, a mesa trabalho de piloto de helicóptero a sua maniobra logra hinca a mesa cabuia boa de barranca e logra sacar duas pessoas aqui. Danke Deus. Essa aqui está mencionando que a mata malo na por boa sorte e não logra. Guarda, trobe investigazioni vai sacar fora, no? Aparentemente lo timas na drenta, a trobe nós temos a declaração de tudo três porque Kiko precisa passa. Então essa é a parte importante. A parte mais importante é porque tudo três está sano e salvo, o ser humano não está, nosso trabalho primordial é o que para zorba escapar na vida, não está indo tratamento de ambulância e a investigação da comissão. Que essa aqui mesmo para a Ruby Corpo Policial, vai pôr mais atenção nendina aqui para mais andando. Waka trobe nos radar câmara está ocupa 24/7. Em verdade, nós há certo melding drenta, pero agora que nós manda patrulha ter plaats, nós não está reparar nada. E esta lógica, se você não tem cabo de barranca, está praticamente impossível para bohai não. Dus é mesmo mostrar para bohai waka na de barranca. Nou, we hebben een aantal mensen aangetroffen aquí. Dus een aantal mensen liggen nu nog in het water. Dat weten we. En er zijn 3 mensen ook aangehouden. En we hebben ook het vermoeden dat er nog een aantal mensen hier de Mondi in zijn gevlucht. Dus die zoeken we nog. Op dit moment hebben we 1 persoon uit het water gehaald. Die persoon is overleden. En zoals je ziet, we zijn nog bezig samen met de brandweer en de partners om de andere personen ook uit het water te halen. Pero esta situación hopi cruel, hopi peligroso. Het is voornamelijk uit menselijk oogpunt dat de mensen zo het leven op het spel hebben gezet en op zo'n manier komen te overlijden. Ja, hopi erg. Pero we zien wel dat er de modus operandi, zie je, de MO is veranderd. Hè? Dus we zien dat mensen gewoon ver af in het water springen en er zelf naar de kust springen, naar de kust zwemmen. We hebben ons 10 radar, we hebben dus Mihoku Antes. Kijken wij naar onze camera toezicht. Hè? Dus we zien meer en ja, nos da cuida, nos frontera dan ja, hopi bon. We zien veel, maar nog steeds nemen mensen dit risico om het te doen. Als eerste vinden we het heel erg voor de mensen, maar het is ook, we accepteren ook niet dat mensen op deze manier ons land binnenkomen. Hopi bon en ons Trabalho Conjunto. Ik heb ontzettend veel dank naar de partners hier, de brandweer, ambulance, verzorgingspersoneel. Het is heel importante voor ons Trabalho Conjunto. En je ziet het, dat we op deze manier het verschil maken. Pero voor mij, primero con mi collega Nang, dat zij hun werk ook onder goede omstandigheden kunnen doen. Het is warm. We hebben net ook water voor de collega's geregeld, ook voor de brandweer en ook voor de collega's hier ter plaatse, ook voor u. Want het is belangrijk dat we in deze omstandigheden ook goed voor onszelf zorgen. Maar het menselijk aspect zit me erg dwars. Dat mensen dit risico nemen om op deze manier illegaal ons land binnen te komen en ook nog eens overlijden. Daar hopi erg, hopi cruel en hopi peligroso.